Hoi en welkom bij Boeien. Mijn naam is Paula en ik heb net een uur in de auto gezeten, dus vandaar mijn lekker rode hoofd. Maar in dat uurtje ben ik wel 2000 jaar terug in de tijd gereisd. Want ik ben nu in Heerlen, waar een Romeins festival plaatsvindt. En dan denk je misschien boeien, want ja, eigenlijk zijn er in Limburg maar 3 dingen die belangrijk zijn blijkbaar. Tom Dumoulin, Fly en Romeinen. Want dat is eigenlijk nog alles waar we het over hebben hier in Limburg. Je staat misschien een beetje sceptisch, maar dat gevoel krijg ik soms wel. Dus ik ga eens even kijken waarom die Romeinen eigenlijk zo boeiend zijn. Ja, wat ze eigenlijk gedaan hebben om zoveel eer te krijgen als we het hebben over deze provincie. Dus, waar kun je dat beter doen dan op een Romeins festival? Nou, en hier is het Thermenmuseum. Daar zijn we natuurlijk al een keertje geweest. Als je die video gemist hebt, linkje staat in de beschrijving. Hoef je niet voor te. We zijn nu dus in Coriovallum, oftewel Oud Heerlen. En het is lekker druk. Iedereen komt even kijken wat er nog te doen is. En, het is best wel gezellig. Ik ruik eten, maar ja, het hangt een lekker sfeertje. Daar liggen dus dakpannen en die gebruiken we nu eigenlijk nog steeds. Dus de Romeinen hebben blijkbaar dakpan uitgevonden. Ze lopen dus hier gewoon nog rond in Heerlen, de Romeinen. Nou, mijn koets staat gereed. Lekker wat druifjes. Nou, en hier achter mij zie je een klein altaar. En ja, dat deden ze dus om de goden te verblijden. En ja, nu doen we dat natuurlijk nog steeds gewoon in kerken en moskeeën. Maar ook thuis doe ik dat bijvoorbeeld. Ik heb op de kachel heb ik dan een plekje waar ik een kaarsje aan kan steken. Als bijvoorbeeld ja, als het een spannende dag is. Dat iemand een toets moet halen. Of ja, dat soort dingen. Dus dat komt hier dus ook eigenlijk een beetje vandaan. Hey, via Belgica. Daar hoor ik ook altijd van alles over als het over de Romeinen gaat. Voor mij is het een soort weg of zo. Maar wat dat precies is, dat gaan we nog wel een keertje uitzoeken. Want ik heb eigenlijk geen idee. Het blijkt dus ook best wel boeiend te zijn. Dus daar gaan we nog achteraan. Ja, daarom. Maar ik neem dus die half, die komt op je oog af, die vindt het eng. Zie je wel? Hij wordt blind. En die steek je in het oog. En de lens, die verhaart even toe op de lens, die valt terug in het oogbal. Kort gezegd, het oog kan weer zien. De patiënt heeft weer 100% zicht. Nou ja, hij kan licht en donker zien. Nou jongens, ik ben ondertussen weer thuis. Maar ik snap het eigenlijk nu wel, die Romeinen. Want ze hebben dus best wel veel dingen gedaan waar we nu nog steeds gebruik van maken. En ik ging thuis dus rondkijken. Ik ben hier nu eventjes. En ik denk, ja, mijn halve huis was leeg geweest. Of zat zonder dak als die Romeinen er niet waren geweest. Dakpannen zijn van de Romeinen. De schaar. Maatsystemen. Maar ook geld. En wat ze daarmee deden, eigenlijk nog steeds hetzelfde wat wij nu doen. Er werd dus een hoofd van een keizer ingeslagen. Vloerverwarmingen zo dankzij de Romeinen. Maar ook dingen waar we vandaag eigenlijk gewoon vanuit gaan dat ze er zijn. Zoals riolering, openbare toiletten, de kalender, verharde wegen. Die Romeinen hebben dus best wel veel betekend voor ons, zowel vroeger als nu. Maar dat is natuurlijk niet het enige wat Limburg te bieden heeft, want die Romeinen zaten gewoon eigenlijk een beetje overal. Dus dat was best wel een groot gebied. Maar er is natuurlijk nog veel meer gebeurd hier in Limburg en dat ga ik jullie de komende weken weer vertellen in nieuwe afleveringen van Boeien. Voor nu heel erg bedankt voor het kijken. Doe even een duimpje omhoog als je het een leuke video vond. En dan zie ik jullie volgende week weer. Doei!